Welkom bij weer een nieuw filmpje. Vandaag gaan we kijken naar Faster Than Light Travel. Dus het reizen met een snelheid die hoger is dan de lichtsnelheid. En we gaan met name kijken wat de consequenties ervan zijn. En om dat goed te kunnen doen, gaan we gebruik maken van een Minkowski-diagram. In een Minkowski-diagram heb je twee assen. Dit is de x-as. En de x-as is eigenlijk de plaats. De locatie. En de andere as is de tijdas. En die tijd, de schaling van de assen is zo gekozen dat als je een lichtstraal afbeeldt, dus ik heb hier bijvoorbeeld een lamp die aangezet wordt, dan is deze hoek van de lichtstraal precies 45 graden. Precies 45 graden. Nou, wat je met zo'n Minkowski-diagram kan doen. Kun je eigenlijk kijken, niet alleen vanuit een stilstaand referentieframe, maar ook vanuit een bewegend referentieframe. En het referentieframe, de snelheid staat hier links onder aangegeven, VRF is 0 keer de lichtsnelheid. Je kan dan ook wereldlijnen hebben. Dit is bijvoorbeeld een wereldlijn hier, die paarse stippenlijn. En dat is de lijn van, nou even denken, de plaats is 0 en de snelheid neemt toe. Oftewel, ik sta gewoon ergens op een plek. En ik beweeg niet. Als ik zou bewegen, dan zou ik naar links of naar rechts gaan. De lijn, dan zou die schuin naar links of naar rechts gaan. En we kunnen in een Minkowski-diagram ook gebeurtenissen aangeven. Stel dat ik hier bijvoorbeeld de gebeurtenis heb dat ik het licht aanzet. Nou, dan krijg je dus dat die twee, dat er een soort cirkel van, of eigenlijk een bol van licht bij mij vandaan komt. Nou, hier is een andere event, waar ook weer een lichtkoon vanaf komt. Oké. Okay. Nou, we gaan even een specifieke situatie pakken. We pakken even een situatie waarin een prins op zijn home planet zit. Dat is de linker planet. En hij wil graag naar een festival op deze planet. Deze planeet. En die is een stuk later in de tijd. Dus die planeten zijn eigenlijk zo door de ruimte slash tijd aan het reizen. Ze staan stil ten opzichte van elkaar. Dus ze reizen niet echt in de ruimte, maar wel in de tijd. En we gaan even kijken wat er gaat gebeuren als de prins van zijn home planet naar de planeet gaat reizen waar het festival plaatsvindt. Nou, in principe is hij nu zo aan het reizen, hè? Dan is hij gewoon afstand aan het leggen. Je ziet dat hij behoorlijk snel gaat, hij gaat ongeveer met 2/3 van de lichtsnelheid. En toen hij er bijna was, gebeurde er iets heel ergs op de home planet, op zijn thuisplaneet, namelijk de keizer overleed. Nou, even een flauw plaatje van de Star Wars. Dus de keizer overlijdt en ze willen de prins heel snel laten weten. Dus wat gaan ze doen zometeen? Ze gaan vanaf de thuisplaneet gaan ze een Faster Than Light ship naar die festivalplaneet sturen. Want dan kunnen ze de prins op, hoogte zetten, op de hoogte stellen dat, dat zijn vader overleden is. Dus onze keizer verdwijnt weer even. Dus op dat moment is hij dood gegaan. En vanaf dat versturen ze een schip naar het festival. Nou, je ziet dat hij nu de hoek is vlakker dan de 45 graden. Dus het schip gaat sneller dan de lichtsnelheid. Nou, op dit moment komt hij dus, zowel het schip van de prins komt aan, als de schip van de thuisplaneet om te melden van, hey, de keizer is dood. Nou, wat we nu gaan doen, wat je heel mooi kan doen met een Minkowski-diagram, kun je de hele situatie bekijken vanuit het standpunt van de prins. Want de prins heeft natuurlijk ook een referentieframe. Voor de prins, nou ja, die reist met een constante snelheid. Dus voor de prins heeft hij ook, kunnen we eigenlijk ook zo'n plaatje tekenen. En dat heb ik met de animatie gedaan, dus dat ga je zo meteen zien, hoe die van de ene referentiesnelheid naar de andere referentiesnelheid, hoe dat beeld dan verandert. Nu, linksonder zie je de referentiesnelheid ook steeds toenemen, totdat die gelijk is aan ongeveer 2/3 van de lichtsnelheid. Dus dit is hetzelfde plaatje, dezelfde gebeurtenissen, et cetera, et cetera, et cetera, maar nu vanuit het zichtpunt van de prins. Je ziet dit nu ook, ik heb nu ook de wereldlijn van de prins toegevoegd. En je ziet dan meteen wel een probleem op poppen, want je ziet nu dat de reis van de
van de huisplaneet met de boodschappen erin, dat hij eigenlijk terug in de tijd reist vanuit de prins zijn standpunt. En dat is ook meteen, nou, spoiler alert, dat is ook echt het probleem. Het is sneller dan de snelheid van het licht reizen. Je zou dan in principe vanuit bepaalde referentieframes sneller dan het, of terug in de tijd moeten. Anyway, terug naar het verhaal van onze prins. De prins merkt het, zo van, hey, de boodschappenplaneet, die vliegt zo langs je planeet en hij vangt via de radio op van, de keizer is dood, et cetera, et cetera. Dus nou, hij wil snel naar de huisplaneet terug. Gelukkig heeft hij in zijn schip, want zijn schip was een langzamer dan lichtsnelheid reisding, heeft hij ook een klein speedmaster modelletje zitten. En daarmee kan hij ook sneller dan de lichtsnelheid reizen. Dus wat gaat hij doen? Hij gaat met een schip vanuit die festivalplaneet gaat hij weer terugreizen naar de huisplaneet. En we gaan het nu even bekijken vanaf het standpunt van de prins. Nou, die reist met een rotvaart terug naar de huisplaneet. En nu zie je al dat er iets raars gebeurd is. Want als ik het nu weer ga bekijken vanuit het standpunt van de huisplaneet. Ja, je ziet het eigenlijk al, hè. Hij komt aan op de huisplaneet voordat de keizer gestorven is. En dit is het probleem met sneller dan het licht reizen. De causaliteit gaat niet meer op. Ja, dus dat dingen een oorzaak en een gevolg hebben, noem maar op. Want het feit dat hij daar is, heeft als oorzaak dat de keizer gestorven was. Maar op dat moment is de keizer nog helemaal niet gestorven. Dus hij kan, zeg maar, ook iets doen waardoor de keizer niet meer sterft. En dan, ja, dan noem maar op. Dus dan krijgen we alle paradoxen van tijdreizen om de hoek. En ik ga niet zeggen dat dat ook weer niet op te lossen is, maar dat is toch wel een behoorlijke can of worms. Dus dit is toch wel een hele sterke aanwijzing dat sneller dan lichtreizen gewoon niet kan in ons universum. Jammer genoeg, want daardoor worden wel heel veel science fiction films eigenlijk, het zij onrealistisch of een stuk saaier. Ik ga nog één dingetje laten zien, wat je ook met Minkowski-diagrammen kan afbeelden. Je kan de banen laten zien waar langs de gebeurtenissen, al deze kruisjes zijn gebeurtenissen, hoe die veranderen als je het vanuit andere referentieframes bekijkt. En wat wel interessant is, ik heb er hier ook eentje buiten de lichtkoon geplaatst van de oorsprong. En dat is wel een grappige. Als dit kruisje in deze lichtkoon zit, dan in elk referentieframe is het altijd zo dat deze na deze heeft plaatsgevonden. Deze heeft in elk referentieframe na deze plaatsgevonden. Bij deze en deze bijvoorbeeld, deze twee, nou daar is het niet zo duidelijk welke van de twee eerder is. Dat zullen we zo meteen ook gaan zien. En bij deze en deze is het ook niet zo duidelijk welke van de twee eerder is. Sterker nog, wat algemene of de speciale relativiteitstheorie zegt van, er is geen sprake van dat de ene voor de andere heeft plaatsgevonden. Dat noemen ze de ene, zeg maar als het binnen, op het moment dat de ene binnen de andere plaatsvindt, dan zijn het timelike events die gescheiden zijn door tijd. En als ze zo gescheiden zijn, noemen ze het space-like events. Oké, ik ga nog even laten zien als einde hoe je al deze gebeurtenissen vanuit verschillende tijdframes ziet. Nou, niet tijdframes, vanuit verschillende snelheden. Nou, ik ben een beetje aan het variëren met die snelheden. En je ziet dat de werkelijkheid een stuk raarder in elkaar zit dan je zomaar zou zeggen. Nou, ik hoop dat dit helpt. Ik hoop dat jullie, voor mijzelf was het een behoorlijke schok dat ik merkte van, hé, maar je kan eigenlijk helemaal niet sneller dan de lichtreizen. Want dan heb je echt gewoon dat je terug de tijd ingaat. Ik vond het heel jammer. Maar ja, het is niet anders. Ik hoop dat jullie weer wat geleerd hebben.